Hey iedereen, welkom. Het is hier terug, Tom's Retro Corner, TRC underscore live. Dus hetgeen dat we over laatst hebben gedaan, was we hebben alle 8 badges gehaald. En ik zei dat we voor de Legendary Birds gingen gaan. Nu, de eerste Legendary Bird dat we gaan vangen is Zapdos. Dus voor Zapdos moeten we naar... ik ben het kwijt. Cerulean City. Cerulean City, daar moeten we naartoe. Voilà. Mijn Venusaur, yep. Ting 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 ting. Voilà, en dit is normaal gezien de cave waarmee dat je naar het volgende, naar Lavender Town gaat, maar wij gaan hier op de zijkant surfen. Hier zitten ook Dratini's. Ik weet niet of we er een gaan tegenkomen. Maar alleszins, hier zitten Dratini's. En wij maken onze weg naar de Power Plantation. Dat is dus hier. Dit is de Power Plant. En hier moet je door, wilt je... Zapdos vinden. Dus dat gaan we eerst doen. Magneton. We gaan niet vechten of zo. We gaan gewoon. Ik weet de weg niet op, Pikachu. Oeh, Electabuzz. Is hier voor de rest nog iets? Ik zeg het is voor mij ook zoeken. Godverdomme, heb ik geen super repels of zo? Nee, niks. Maar voor een of andere reden denk ik wel dat we juist zitten. Vraag me niet waarom, maar ik denk wel dat we juist zitten. En dit is vogel nummer 1. Ja, natuurlijk moest er nog een volder komen. En dit is vogel Zapdos. We gaan gewoon de masterbal gooien, want we gaan niet de moeite doen om hem legit te proberen vangen. Dit was legendarische vogel Zapdos. En dit is direct de way out. Ja. Oké. Okay. We zitten nog maar 4 minuten in de video. Dus ik denk dat we de volgende legendarische vogel ook kunnen doen. Daarvoor moeten we naar Cinnabar Island. Want wij gaan nu op zoek naar Articuno. Wij moeten surfen met Lapras. Godverdomme. En dat is hier. Weer al weet ik de weg niet, dus het wordt weer al lekker zoeken. Ja, je kunt niet langs daar en je wordt met de stroming heen gevoerd tot hier. That's fine. Ja.
Ik weet ongeveer waar ik moet zijn, maar... Kut. Zijn we terug hier? Dit was dus niet de goede weg. Oh, een seal. Goeie weg. Volgens mij zijn we er. Dat is bij die boulders. Ja, we zitten bij de boulders. Dat is perfect wat we moeten hebben. En dit is eigenlijk een hele kleine puzzel. Je moet zorgen dat er die boulders gewoon in de... in het gat terechtkomen. Dus deze gaan we al move naar hier. Voilà, dat is één. Voor de rest, wacht, één keer denken, hè. Deze naar boven. Nog eens naar boven. Ja. Nog eens. Nog eens. En dan gewoon volledig rondgaan. Of course. Dan terug naar beneden. Nu zijn ze alle twee gevallen. En normaal gezien zou dat het pad moeten blokkeren. Zoals je ziet, de boulders blokkeren het pad. En we hebben geen last meer van de stroming. Nu, dit is... ja. Volgende nummer 2. En dit is Articuno. Ze zijn allemaal level 50 trouwens. We pakken gewoon een masterbal. We gaan geen herkenning gebruiken. Oké, de vraag is nu... We moeten niet uit geraken. En ik heb geen idee hoe dat we hier uit geraken. Oh, dat is een error dat even occurred. En ik heb ook geen escape rope ofzo, dus dat is echt kut. Ah, die stroming blijft hier wel. Oké. Dat weten we dan ook weer al. Is dat terug met die stroming hier? Ja, hè. Dat was mis. Ja, dat was mis. Volgens mij pak ik altijd een escape rope mee voor deze dingen. En die bijt het mij een beetje in mijn gat dat ik het niet mee heb. Boulders. Uitweg, please. Geen uitweg. Godverdomme, dat komt aan de andere kant uit. En dat is terug dit. Allee, dit is zo kut. En ik kan hier niet gewoon uitvliegen, hè. The jet can't fly here. Ja, dat is scheid. Dat is echt grote scheid. Kom ik hier nou van? Volgens mij kom ik hier echt van.
Ik ben wel vrij zeker dat ik hiervan kom, ja. Nu alleszins, ik ga er niet meer lastig vallen. Ik kom mijn weg hier wel gewoon uit en zo. Hier ga ik de video eindigen. Volgende video zal ik vrij snel opnemen. Wanneer weet ik nog niet juist, maar jullie zullen het wel zien aan mijn Facebook-post. Allemaal super, merci om te kijken. En als je het cool vindt wat ik doe, geef deze video een like. En ja, subscribe op mijn YouTube-kanaal zou ik zeggen. Merci allemaal om te kijken en tot de volgende. Yo!